inside. But now I'm upstairs talking about my life. Take my flowers to heaven, I know nobody cares. We just don't get a pace, cause every time I'm talking to God it feels like the devil getting taste. But I'm just slowing it down, I can't even make up some friends because I used to have these clowns. I had no something, but look what they put in my face. I wish I was still 25, just in any case. Even your closest can change, but I need no coins, gotta smoke some more. Mijn broer moet je eigenlijk geskopt, mijn broer. Maar ik heb je verwacht je mijn broer. Dat kan allemaal Mijn broer, wat ik kan zien, wat ik kan zien, allemaal is aan, joh. Joh, ik was die broer, alles komt aan die gevoel. Wat ik zie, allemaal is aan, joh. Ja, joh, laat de ik ben moest rustig, ja, dat zien we. Je moest je eigen schop in goed doen, mensen niet. Ik moet nog kijken, wat gaat je eigen nou maken? Mijn broer, is hier aan mijn broer, min jullie man. Joh, over die tikken. Ja, zo weer Ja, jij schat op, ik zie hem nou man. Hier staan die teampje. Wat met teampje dan? Die teampje wat hier staan, die Schot teampje. wij zijn nog eens. Ja, ik kom gistermiddag uit de school uit man. Ik kom met zo'n jaar dat die mannen schoot met blauw hier voor die school en zo. Ze zitten ook op mijn lijf en zo. Maar ik ga nog een steken gaan dan en zo. Steken gaan krijgen zo. Ik wil het niet lossen, because wat iemand me laat zwak met die andere kling jongetjes op die school. Dat nou die dag hier komt. Hij is serieus niet. Nee, hoe kan los? Niet bisa kan dit is. Ik wil nog aan te daar bij mensen man. Ja, is nice, humble hier man. Ja, dat zijn we. Die oude en zo wat anders is krijgen man. Ja, zin, laat ze jalla, niet jalla airi broers, jalla airi. Yes broers man. Kan nog allemaal grip maar die voor mannen. Jalla airi. Ja, ze zins man, die kom ik hier man. Die negativiteit en die kijk wat aangaan op die school zijn man. Australië die positief te doen man. En Australië bitter te wisselen. Ik wil het gaan tot daarbij mannen man. En met hem strijd maken man. Zien ze because andere mensen, andere kunnen zien die dan zien zijn volgers. Als oors verkeerd in zijn, is er iets anders op die school. Ze oors moet steppen daarbij man en hij dan recht maken. Ja, kan tot daar ja, als je fout hebt. Ja, ze zijn dat een stip man. Salut. Als ik geistig mijn broer. Als ik was nog top bij die hoed. Alle jongens weten niks goed. Maar nog wat geef ik met salut. Als ik geistig mijn broer. Als ik was nog top bij die hoed. Alle jongens weten niks goed. Maar nog wat geef ik met salut. Maar nog wat geef ik met salut. Maar nog wat geef ik met salut. Ons kyk hier ons dink uit die hele team ons. Ons Yes, Zins. Ga je nog greetie, Zins, man? Ga je nog greetie wat je dan? Wat maken dan trek je hele team om die ding uit te shot? De eerste ding is bij mij is man. Ons zijn allemaal representers van die 719 man. Zien ze? Volgend jaar gebeurt wat gisteren gebeurt op. Gisteren gebeurt op die school. Volgend kan ze bij is man. Zien ze nog? Ik is man die. Volgens die man nog ballen hier man. Die nog om te bekleinen man. Maar net man. Om mij te besteken zien ze nog, om mijn binnen te houden, dat ik kan staan op je grond, zien ze nog hoe hij naar iets gebeurt, zien ze nog. Nou mij dan kom ik hier, ik zie hem die dan uit de soort man, zien ze die kost langs brengen, vrijwel op je school, zien ze, en kennis leia onder mij bro, zien ze. Ja, maar ik denk dat ik kan zeggen, ik die ding uitsoorten man. Ik weet iemand die ding kan uitsoorten man. Maar ik denk zijn naam is die man, ik is nog geen gangster niet man. Ik is nog zo'n rasta man man. Ik weet mensen die ding kan uitsoorten. Die gaan niet proberen nou dan. Verjaardag. Als je probleem stop. Skadai man pa. Betul man. Woi verjaardag Helder. Mensen moeten je aan kan. Hallo. Ada tak problema dengan Aisyah. Ja, nou kom.
Ja, die ouders gezien het. Maar dat is die ouders zijn al die mannen, man. Maar als ik die ouders op de school, dan zijn die mannen op de school, hoor die mannen in de regeringsschool om zo te zijn, man. Nou, ik kom klaar, man. Ik weet niet wat het gebeurd is en mijn motie en die man niet. Ik weet niet wat het gebeurd is, man. Zien ze wat verder dan, zij zei met, toen ze weggezaagd, of toen ze ja, toen ze weggezaagd, toen kwam iets in het, dat breed het is weg. Nou, hoe gemaakt met mij en die man was al, man. In zijn team, wat tegenwoordig al is daar zo. Zo wat moet ik suspect, wat moet ik denken, bro? Maar dan zijn namen aan die. Hij zegt zo, hij man als je die man in zijn team, maar hij komt strijd aan mij toe. Dus ik hoor, die hadden voor hem aangepakt na school. Ja, dan. Hij eerst we gaan het klap, wat doe ik nog aan maken? Zoals niet zoals, wanneer ik me gesteerd, man. Ik als je ding, dan de reden kom ik met team gebruiken met die zo. Eerste ding, die school die om te colleren. Jullie wil zo aan gaan. Ja, dan. Ha? Die woorden wat doe je, man. Jullie gaan nou elkaar samen wat met jullie teams en al. En als je doen oei, staan jullie elkaar. Anna, zoals jullie nou hier staan, leggen jullie elkaar samen wat. Zoals als ik hier sta, als je hoofd zien, ik hier, je moet vrede maken met elkaar. Staan dus elkaar. Ga nog die man zijn, Hoe kom je? Ik zie niet al dan. Ik ben dus ouder als die man, dus hij hier kan staan. Ja. Stages en stages. Ik niks, sorry. Het is een school, respect man. Staan ze. Wat elkaar zijn. Yes, boss. Maar wat jullie wegkomt. Al wat uit of je wat zit, ja dat zeg wat ik klop. Ik klop die hok en ik klop die pot. Ik kan drank de shirt, cause I am the dog. En ik wil die praten, wat je om mijn stem gaat zien. Je mic is Shoot us in oors, ik moet een lekker vrienden en alles op wat klaar, man. Kan ons nog lekker hebben, man, dan gaat het zo in. Ons kan lekker dan gaat op klaar, man. Vrienden. Ben een mooi. Ga best wel op je hoek, ons al call. Hoe die bilang ging gestaan zijn bij mij, bro. Jo. Ga je ons? Dala what you must. Vaya sengela ni shimpe, bazos kupela le lokbol. Onga zopot. Oh, ja, wat maak je dan? Ik trek het team in, bro. Leuk je dan aan. Dus baby, kijk, hier zijn mensen, man. Ik was maar die vrienden te maken zijn. Ze lopen goed van me lekker. Laat me zo. Je loopt er niet gedaan zijn. Of nog steeds kwaad voor elkaar. Wat kan ons? Ja, man, kijk, man. Hij kan ook zijn balkon hier voor ons. Slaan maar dan, maar dat trek kan ook wel. Ja, dat moet geseerd, man. Ja, dat is geseerd. We gaan dingen achter je rug zetten, man. We gaan lekker chillen zo, mijn bro. Wat zit zij aan? Nou, ik kan samen storen, ja. Delika.